Suriname heeft geen militairen naar Haiti gestuurd voor ondersteuning, zoals in de wandelgangen wordt gesteld, ontkende defensieminister Krishna Kumari Mathura eerder deze week voor de aanvang van de Raad van Ministers. Volgens de bewindsvrouw is de Surinaamse overheid wel bereid ondersteuning te bieden. De regering heeft wel aangegeven in CARICOM-verband dat we willen ondersteunen. En wij zijn bezig om een team klaar te maken, maar het is nog niet zover, want de regels waaronder de mensen moeten werken en de leiding van de missie die daar gaat, dus internationaal, moet heel duidelijk zijn. De procedures, de protocollen, de zekerheden voor onze militairen moeten duidelijk zijn. Dus echt de rules van engagement moeten heel helder en duidelijk zijn. En dan, maar we zijn wel bezig voor te werken. Eerder werd via sociale media de informatie verspreid dat er een groep militairen uit Suriname naar Haiti is gestuurd voor ondersteuning. Momenteel heerst er onrust in het door bendegeweld geteisterde Haiti. Verschillende landen in de CARICOM buigen zich over de situatie op zoek naar een oplossing.